Er zijn zorgen over de ammoniaktransporten in Zeeland. Niet alleen bij de politiek, ook bij de veiligheidsregio. Als die transportvolumes echt fors gaan toenemen, dat je echt grote transportstroom met ammoniak gaat krijgen. Dat we het niet zien zitten dat het door de steden, door onze dorpen, over de wegen, over de spoorwegen richting het achterland gaat. En verder in het nieuws vandaag. Defensie wil Zeeland als oefengebied. En Kees bakt en braadt een record bij elkaar. Goedenavond. De veiligheidsregio Zeeland wil dat ammoniak straks nog zo min mogelijk door steden en dorpen wordt vervoerd. Ammoniak zou het beste door buizen kunnen worden aan- en afgevoerd. En dus niet meer via treinen en vrachtwagens. Aanleiding is de mogelijke komst van een grote ammoniakopslag in Vlissingen-Oost. Vanuit Provinciale Staten zijn daar al vragen over gesteld. Op dit oude terrein van Termfos in Vlissingen-Oost willen enkele bedrijven ammoniak gaan opslaan. Een stof die nodig is voor onder meer de productie van waterstof. Bij mij aangeschoven is collega Ariane Lafort. Ja, Ariane, de veiligheidsregio neemt dus nu stelling naar aanleiding van vragen van onder meer de PvdA GroenLinks en de Partij voor de Dieren. Ja, want er was onlangs een informatieavond over die plannen voor die opslag in Vlissingen-Oost van ammoniak. En het viel de fracties op, dat de fracties die we net noemden, dat er vooral werd gesproken over de veiligheid op het terrein zelf. Maar ja, toen gingen bij PvdA GroenLinks en ook Partij voor de Dieren toch een beetje de alarmbellen af. Want ze zeggen, ja luister, als je opslag hebt, dan heb je ook aan- en afvoer. En daar maken ze zich toch zorgen over. Er is een deel aanvoer met grote schepen. Dus wij willen onder andere weten van hoe gaan die schepen varen. Wat voor eisen worden er aan die schepen gesteld. Hoeveel schepen gaan het worden. Worden dat ook bijvoorbeeld dubbelwandige tankers of niet? Ja, dat is toch een punt van zorg op de Westerschelde. En dan bij de opslag zelf hebben we natuurlijk vragen over hoe dat allemaal goed geregeld gaat worden. Maar vooral ook bij de overslag. Dus hoe gaat dat spul vervolgens het sloeggebied weer uit? Want ammoniak is een heel reactief, giftig spulletje. En wij willen natuurlijk niet dat er allemaal treinen met ammoniak dwars door Goes gaan rijden, bijvoorbeeld. Er is wel gesproken over de veiligheid van die ammoniakterminals zelf. Over hoe dik die wanden wel niet worden en zo. Maar er is niks gezegd over transport, dus dat weten we nog niet. We weten dat het veel wordt, maar we weten niet hoeveel. En we weten ook nog niet welke routes en op welke manier dat vervoerd gaat worden. De fracties wijzen op een ongeluk met een lekkende ammoniaktrein in Servië eind 2022, waarbij tientallen gewonden vielen. Mensen liepen brandwonden, inwendig letsel en hartproblemen op. Ook in Zeeland waren er kleinere incidenten met lekkende ammoniaktreinen. De veiligheidsregio Zeeland maakt zich dan ook zorgen over de mogelijke toename van ammoniaktransporten door Zeeland. Nou, het standpunt is dat we, als die transportvolumes echt fors gaan toenemen, dat je echt grote transportstroom met ammoniak gaat krijgen. Dat we het niet zien zitten dat het door de steden, door onze dorpen, over de wegen, over de spoorwegen richting het achterland gaat. En wij hebben ook wel het standpunt dat we ook moeten proberen om daar waar mogelijk zoveel mogelijk transport door buisleidingen te transporteren. Het probleem is dat die natuurlijk niet 1, 2, 3 liggen. Dat zijn miljarden investeringen en dat kan ook jaren duren voordat ze er liggen. Alleen daar waar mogelijk moeten we dat wel zoveel mogelijk doen. Ariane, even voor de helderheid. Er zijn op dit moment toch al ammoniaktransport in Zeeland? Ja, iedereen kent natuurlijk de ammoniaktankers op de Westerschelde, die voor een deel ook naar Antwerpen doorvaren. Voor Bas F was dat altijd. Er zijn trouwens ook in Antwerpen plannen voor extra opslag van ammoniak. En bedenk ook wel, in Zeeuws-Vlaanderen rijden er nu al per jaar zo'n 400 tankauto's. En zijn er ook zo'n 15 treintransporten met ammoniak voor de chemische industrie daar. Bijvoorbeeld Yara, kunstmestfabrikant. Maar goed, met deze nieuwe plannen zou dat vervoer in Zeeland toch gaan toenemen. Ja, hoe opvallend is het nou eigenlijk dat de veiligheidsregio zo stelling neemt tegen die toename? Ja, kijk, de veiligheidsregio is een bundeling van politie, brandweer, medische diensten, maar ook overheidsbestuurders, gemeentebestuurders. Je zou dus kunnen zeggen, globaal, het is de ene toch overheidsbestuurders die waarschuwen tegen de plannen van een andere overheid, de provincie Zeeland in dit geval. Maar nu er voor dit terrein in Vlissingen-Oost dus echt plannen liggen en er ook statenvragen zijn, zegt de veiligheidsregio Zeeland. Wij vinden dat we ons nu echt moeten uitspreken, want we moeten stelling nemen. Want ja, de veiligheid van Zeeland die staat toch echt voorop. Ariane, dankjewel. Energiebedrijf Delta bekijkt of het extra kosten in rekening gaat brengen bij bezitters van zonnepanelen. Aanleiding is het besluit van de Eerste Kamer om de salderingsregeling in stand te houden. Dat kost energiebedrijven veel geld, omdat in de zomer goedkoop opgewekte stroom wordt afgetrokken van stroom die in de winter vele malen duurder is.
Die kosten worden nu doorberekend in de stroomprijs, maar is oneerlijk, vindt Delta, omdat ook mensen zonder zonnepanelen hieraan meebetalen. Het RIVM waarschuwt voor een toename van kinkhoest. De afgelopen weken neemt het aantal pasgeboren baby's met de ziekte snel toe. Wekelijks wordt nu bij ruim 250 mensen kinkhoest vastgesteld, van wie ongeveer 20 baby's. De stijging is vooral te zien in gebieden met een lage vaccinatiegraad, zoals de Bible Belt. Het RIVM maakt zich ernstig zorgen over de toename bij baby's, omdat zij er heel erg ziek van kunnen worden en daaraan kunnen overlijden. Van de besmette baby's was 90% niet gevaccineerd. Als het aan Defensie ligt, zou het zomaar zo kunnen zijn dat er straks meer geoefend gaat worden boven Zeeland. Uit plannen blijkt dat Defensie onze provincie op het oog heeft als laagvlieggebied voor helikopters. Ik heb een verschrikkelijke hekel aan dat geluid van helikopters. En als Defensie boven Zeeland gaat trainen, zijn dit soort geluiden steeds vaker te horen. Het plan is om over de rode gebieden in Zeeland laag te vliegen met helikopters. Op Schouwen-Duiveland zijn er al grote zorgen om die plannen en meerdere organisaties hebben een brief gestuurd met vragen naar Defensie. En ze zijn niet de enige met zorgen. Nou, ik zie dat niet zitten. En waarom niet? Nou, het is een vakantiegebied. De mensen komen hier voor hun rust. En als je dan een paar van de Chinook-helikopters over je heen krijgt op 30 meter hoogte, dan word je niet vrolijk van. Nou ja, voor mij hoeft het niet, want er is herrie genoeg hier in Zeeland. Maar snapt u ook dat het nodig is? Want ja, het leger is misschien meer nodig in de toekomst en moet wel getraind zijn. Ja, ik snap alles. Maar ik woon hier en ik zie dat niet zo zitten. Trouwens, met alle vakantiegangers denk ik ook niet. Er zijn ook Zeeuwen die wel openstaan voor training in hun gebied. Als je vermoedt dat je ergens in oorlog gaat komen en je hebt mensen nodig die voor jou gaan vechten, is het ook wel handig als je de ruimte geeft om te laten leren hoe je met die situaties omgaat. Ja, aan de ene kant denk ik van nou moet dat nou boven Zeeland? Want ja, liever geen geluidsoverlast. Maar aan de andere kant, ja, het is natuurlijk best wel een bijzondere tijd. Waar ik denk dat we goed vertegenwoordigd moeten zijn en daar hoort oefenen bij. De plannen zijn nog niet definitief en van de zomer wordt er verder over gepraat. Drinkwaterbedrijf Evides onderzoekt wat er nodig is om Zeeland van voldoende drinkwater te blijven voorzien. Als er niks gebeurt, kan de levering van drinkwater vanaf 2030 een probleem worden. Daarom kijkt het bedrijf of er een extra waterleiding moet worden aangelegd vanuit de Brabantse Wal naar Midden-Zeeland. Uit onderzoek van RTL Nieuws blijkt dat de helft van de drinkwaterbedrijven in Nederland moeite heeft om in de toekomst voldoende water te leveren. Evides hoort daar volgens een woordvoerder niet bij. De gemeente Vlissingen wil het evenement Vlissingen Maritiem een subsidie geven van €75.000. Of het evenement daarmee is gered, valt nog maar te bezien. De organisatie heeft vorige week alle schepen afgezegd, omdat een besluit over de subsidie uitbleef. Maandag dan praat de gemeenteraad over het subsidieverzoek. Voor menigeen is het koken van überhaupt al één maaltijd een opgave. Zo niet voor Kees Visser uit Zierikzee. Hij is vanmorgen begonnen aan een poging om non-stop te koken, bakken en braden. Dit alles wordt een vermelding in het Guinness Book of Records. En daarvoor moet hij het minimaal 120 uur volhouden. Vanochtend om 10 uur werd het startschot gegeven en begon Kees Visser aan zijn recordpoging. 5, 4, 3, 2, 1, go! Tijdens het koken wordt hij elke dag bijgestaan door een paar collega's die een compleet diner bereiden. Dus ik maak vandaag 7 gangenmenu voor een select groepje mensen die vanavond komen eten. Zo zijn er over alle dagen verdeeld, komt er een gastchef. Dus je hebt elke dag een wisselend menu die naast Kees rustig zijn ding staat te koken. De opbrengst van alle diners die de komende 5 dagen, als het goed is, worden geserveerd, wordt geschonken aan de voedselbank Schouwen-Duiveland. Zo, we zijn begonnen. Eerste gerecht staat op. De rijst zit in de pan. Ja, en heb je het over eten, dan heb je het ook over collega Erik Holm. Die staat in Renesse bij die recordpoging. Erik, hoe gaat het nu? Nou ja, Kees is inmiddels zo'n 7 uur onderweg. En als ik naar hem kijk, dan ziet hij er nog heel erg fit uit. Maar ik ga het hem gewoon eventjes vragen hoe het met hem gaat. Kees, draai je even om. Hoe gaat het met je? Heel goed, heel goed. Lekker fit, dus lekker bezig de hele dag. En we zijn mooi onderweg. 7 uur onderweg? Dat is niks, hè. Dan moet je nog 120 uur, heel veel gerechten. Wat gebeurt er met al die gerechten? Die gaan naar de goede doelen, hè. Die gaan onder andere naar de voedselbank,
mensen die het wat minder hebben. En morgen gaan de eerste 70 maaltijden naar het bejaardentehuis Alevo de Duinen hier op Schouwen-Duiveland. Ja, je mag niet te lang stilstaan, dus ga lekker aan je werk. Je hoort het, Martijn. Kees is voorlopig hier nog wel druk bezig. Het gaat eigenlijk ontzettend goed met hem. Je hoort het, hij combineert eigenlijk het goede doel met het koken. Dus hij heeft er nog zin in. Ja, je zei het net ook al, hè? Je mag niet langer dan 5 minuten stilstaan. Hoe wordt het eigenlijk allemaal in de gaten gehouden dat hij zich aan de regels houdt van het Guinness Book of Records? Ja, er zijn natuurlijk hele strikte regels voor zo'n recordpoging. In eerste instantie moet er een logboek worden bijgehouden. Daar komen allerlei handtekeningen in te staan als bewijsmateriaal. En daarnaast wordt alles live 24 uur per dag uitgezonden op YouTube. Zodat de jury eigenlijk letterlijk een kijkje hier in de keuken krijgt. Ja, nu staat het record op 119 uur. Dus als ik eventjes die uren eraf trek die nu al zijn gepasseerd. Ja, hij moet nog zo'n 112 uur. Ja, dat klopt. Maar hij gaat voor de 130. Dus dat betekent dat hij nog 123 uur moet koken. En dat betekent dat hij maandagavond rond 5:00 hier klaar is. En zijn recordpoging is geslaagd. Erik, eet smakelijk. Ja, wat zullen we over vandaag maar weer eens zeggen? Het was een natte, grijze, kortom ronduit druilerige dag bij maximaal 12 graden. Wat dan weer relatief zacht is voor de tijd van het jaar. Morgenmiddag dan trekt de regen weg en komen er opklaringen voor in de plaats. En wordt het lenteachtig met 16 graden. Het terrasstel, dat kan je nog even binnen laten staan, want de dagen erna wordt het weer koeler. Maar wel droger met een middagtemperatuur van rond de 9 graden. En tot zover deze Zeeland Nu voor vandaag. Voor het laatste nieuws kunt u natuurlijk altijd nog terecht op onze site en in de app. Nog een hele fijne avond.